De MS Friesland 1 uit 1956 vat dit hemelvaartsweekend weer naar Skilge en Vlieland. Rederij Doeksen broekt het historische schip omdat de Kogelwiek scancière is door een brand. Voor de vaste bemanning bleef het bijzonder om uit de boot te varen. Het blijft heel mooi varen, zeker dit gebied. De Waddenzee, daar is het schip voor gebouwd en dat is nog steeds het leukst. Een soort aanpassingen binnen net nodig om weer in de dienstregeling van Doeksen mee te draaien. Alleen nog het ombrengen van reddingsvlotten. Van 1988 aan die de MS Friesland in een oertochten naar de eilanden. Maar de laatste 20 jaar bleut bij duitochten naar Enkhuizen, Medemblik en Hoorn. De winter hebben we stilgelegen nu vanaf oktober al. Normaal is dat vanaf 5 december. En we zijn nog niet op gang gekomen. 26 mei wordt de eerste vaart, als het goed is. En dan varen we voor de Museum Stoomtram die van Hoorn naar Medemblik rijdt. En wij varen van Enkhuizen naar Medemblik en weer terug. En op die manier is de historische driehoek compleet. Dat is, als het goed is, vanaf 26 mei de musea weer open, dan kunnen we weer beginnen. De passagiers kennen zo'n historische oertocht wel waarderen. Ja, ik vind het fantastisch. En die heb je die lampjes gezien? Die zou je zo eraf halen en meenemen. Beetje art deco lampen, hoor. Ja, prachtig. Ja. En mooie vloerbedekkingen, oude stoelen. En voordat het zo'n oude boot is, ziet het er prachtig uit. Ik wist het niet. Mijn vader heeft het geboekt en het is een leuke verrassing. Ja, ik vind het prachtig. Volgens mij heb ik er ooit vroeger ook op gezeten. Vaart jochtje in 88, zeg maar. Ja, dus volgens mij zijn het hele oude herinneringen die ik hier ophaal. Ja, dat is wel heel leuk. Ja, unieke ervaring. ja. Nee, dat is zeker leuk. En ook leuk voor de kinderen. Het ziet er allemaal wat mooier uit. En, misschien nog een stukje geschiedenis. De mensen die ik spreek, die vinden het allemaal leuk en prachtig. Gelijk een hoop berichtjes op het moment dat afgesproken was dat we het zouden gaan doen. Al een hoop positieve reacties. Ja, en er zijn natuurlijk altijd mensen die het te lang vinden duren. Want het is natuurlijk niet de sneldienst. Het is geen Kogelwiek. Nee, dat mag duidelijk zijn.